Zeggen? Nou, luister, ik vind inderdaad hartstikke leuk als je met de optocht met is. En u wilt een speciale koep hebben dat ze dan doorheen is, hè? Ja, natuurlijk. Ja, precies. Want ik heb zoveel bussen op niet dat die van mij krijgt, lieve zo. Dat moet ik allemaal zeggen. Dat denk ik. Maar dat is tegenwoordig met Shell en met allerlei andere dingen is dat allemaal heel goed op te lossen. Nummer op nu. Ja. Nummer op nu, vastgepeld. Geweldig. De stadsprins Joe had er scepter kwijt. Dat meisje wat net in beeld voorbij ging, had er scepter afgestangen gisteren. Ai. Zeg, maar dat had het toch zeker nog wel een veel gekost, hè? Dat wil ik toch... Ik weet niet wat het hem gekost had. Ik weet niet wat het hem gekost had. Nou ja, we kunnen het misschien achteraf vragen. We hebben... Je hoort het, gezellige muziek van Nummer op nu. Ja, nu, die groep is eigenlijk al verschrikkelijk veel jaren met. En in de kingeroptocht, als wel ook in de grote optocht. En ze geven gestalte aan het vastelovisch gevoel van gebruik. En dat is verschrikkelijk belangrijk voor ons. In de groep is ook het Limburgs jongske, de postbode, de Robert Gromotka. En dat speelt erin, maar dat deed ook elk jaar met het vastelovisch liedjesconcours op de 11e van de 11e. Bij ons in het Narretempel, het gestiel van gebruik. Ja, en de zuster maar dat nu die instrument kunnen bespelen, dat die ook heel dik kunnen zingen. En dat ertoe leidt dat ze ook overal aan met kunnen doen.